moment leven we in een wegwerpeconomie. We gebruiken heel veel grondstoffen, maken daar producten van die we na gebruik afdanken als afval. En dat is zonde, want grondstoffen raken een keer op en die enorme berg plastic afval is rampzalig voor ons milieu en uiteindelijk ook voor onze gezondheid. Daarom moeten we toe naar een kringloop-economie waarin we grondstoffen en producten hergebruiken. Maar hoe komen we daar en welke rol speelt logistiek daarin? Met ons onderzoek helpen we bedrijven om dat uit te zoeken. Hoi, ik ben Mente en ik volg de Master Urban Technology. Ik werk mee in een onderzoek naar het vervangen van wegwerpservies in de horeca, want vanaf 2024 mag de horeca geen single-use plastic meer gebruiken voor het uitserveren van eten op locatie. Het kiezen van een duurzaam alternatief is niet makkelijk, omdat je rekening moet houden met allerlei partijen en hun belangen. Het is heel leuk om te ervaren hoe dit in praktijk werkt. Hiervoor doen we onderzoek bij de Foodhalle in Amsterdam. Kijk je mee? We zijn nu bij de Foodhalle. We onderzoeken hoe bedrijven het beste met de nieuwe regels kunnen omgaan. Ze moeten met een alternatief komen voor de huidige kunststof wegwerpverpakkingen. Daarom zetten we in het onderzoek alle voor- en nadelen op een rij en helpen bedrijven bij het kiezen van de beste optie. Studenten spelen een belangrijke rol in ons onderzoek. Zij zijn onze ogen en oren op een plek als de Foodhalle. Hoe is de situatie nu? Wat gaat er goed? Wat niet? Zo helpen ze ons om scherpe vragen te formuleren en tot oplossingen te komen. Het mooie is ook dat we geholpen worden door studenten vanuit allerlei opleidingen, van productontwerp en logistiek tot urban technology. Vanuit hun expertise kijken ze allemaal met een andere blik naar het onderzoek. En daar wordt het alleen maar beter van. Het interessante aan onderzoek doen is dat ik naar een vraagstuk leer kijken vanuit verschillende perspectieven, zoals duurzaamheid en logistiek. Daardoor leer ik nieuwe verbanden leggen. En ik vind het heel leuk dat ik niet alleen maar achter mijn laptop zit. Ik ga echt in de praktijk aan de slag. Ik spreek met heel veel mensen in de stad en werk samen met hen aan slimme oplossingen.